Op het moment zijn er een soort kampen ontstaan voor de blijvers en de vertrekkers op scholen. Op dit stuit zitten er 56 leerlingen op de scholen. Maar het aantal neemt de komende jaar na is de verwachting. Het toekoepelende schoolnetwerk De Basis steekt komend seizoen nog €15.000 in de scholen om de tekorten op te vullen. Dan hebben we in ieder geval nog 1 jaar de tijd en 1 jaar om over na te denken. En 1 jaar om over na te denken hoe de toekomst eruit gaat zien van deze school in Bontebok. Maar is dat dan eens net uitstel van executie? Het is uitstel van executie, dat klopt. Want in 2015 dan zitten er zo weinig leerlingen op. Dan zitten we beneden de bekostigingsnorm van 23 leerlingen. Dan zegt de minister, ik betaal niks meer. Ja, en dan kunnen wij de school niet open houden. En dan moet de school wel worden gesloten. De verdeeldheid in het dorp ontstaat omdat gewoon ouders alles op alles zetten om de scholen open te houden. Juist oren of er een andere scholen kiezen ha. Je staan gescheiden op het plein. Ja. Er wordt wel naar elkaar jongen van door helst die bijna voor school houden, door is dat bij horen school zijn. En dus ja, en dat is gewoon wel jammer. Dat je zoiets dan krijgen. Terwijl ja, wij zitten dan ik op ons beurt, de groep die dus bloeien wil. Zo van, totdat meesten dus voortgaan, dan willen wij mij de rechts in de mur zetten dat wij dan ook geen keus meer hebben, want dan zakt het leerlingenaantal. En dan zullen de scholen nog eerder onder de norm van 23 bijen komen. Verder wil de gemeente de scholen Takomiro sluiten. Daarmee zou dan ook het dorpshuis verdwijnen, dat in hetzelfde gebouw zit. En dat kan wel eens de deerstek voor het dorp betutten. Nou wordt het naar mijn idee een heel sliepend dorp. Nou binnen in het dorpshuis nog activiteiten die georganiseerd worden voor de inwoners. Het hart wordt uit het dorp halen, dat lijkt het nu duidelijk. De Rie van Heerenveen neemt tongens een definitief besluit over de toekomst van de scholen en het dorpshuis.